Al een langere tijd dreamden Pascal en Ilse ervan om haar een eigen restaurant te openen. En die droom werd realiteit. Minder als een mannelien ontvong het stel de kaaien van haar eerste zaak. En dat op een uniek plak in Dokkum, een poort. We zitten in Leiden, we hebben een weekendje voort en daar zitten we op een boot. En we hadden altijd al samen gedroomd van een horecapand, zeg maar. En toen wie mijn baas die hier een pannenkoekskip. En toen dachten we, daar moeten we wat mee doen. En zo is het eigenlijk aan. Het stel moest oer een soort dingen nadenken, maar één ding wie ook gauw duidelijk. Ze willen haar rochtje op de Aziatische keuken. Je wist natuurlijk, als je hier in de buurt bent, we hier in de buurt viert er helemaal niks. Dus het is dat wij sushi al helemaal maken, dan mag natuurlijk al een stukje rieden. Dus we hebben beide van de Aziatische keuken. Ik heb ervaring in de Aziatische keuken, heb opdienen. Dus wij zijn, waarom zoen wij ons hobby qua eten? Want wij eten natuurlijk wel één keer in de week Aziatisch. Waarom zoen wij daar net ons eigen bedrijf van meidje? Dat wij gewoon serveren hier in de buurt, dat ze hier in de buurt niks heeft. In minder als een mannentijd is het schip opknapt en omkleid tot een Aziatisch restaurant. En op vreed 10 juni is het Safir. Dan iepen het hip de dwarren. Het is natuurlijk best wel spannend. We hebben in mei de sleutel kregen en het is best wel heel hut gingen, zeg maar. En het komt nou al je bielkoor en het komt wel snel, zeg maar we waren heel vol zin in. En natuurlijk gezonde spanning is er altijd, denk ik.